Kom maar. Hop, focus. Hop. Hop. Hop, boem. Netjes. En go. Hop. Ik ben Anke Bork-Zenster, ik ben 37 jaar, kom uit Landgraaf en ik wil graag de sterkste vrouw van Nederland worden. Ik ben Femke Huisman, ik ben 28 jaar en ik kom uit Ooyenlaak en ik wil graag de sterkste vrouw van Nederland worden. Nou, ik ben in het verleden met mensen meegegaan die het ook deden en ja, het triggerde wel om het ook te doen. En ja, het is gewoon hartstikke leuk om je steeds meer gewicht te kunnen verplaatsen. Ik was op zoek naar een personal trainer. We hebben eigenlijk 2 jaar personal training gehad, 2 keer in de week. En daarnaast heb ik zelf nog getraind, dus best wel ja, goed aan de conditie gewerkt. En toen kwam eigenlijk Anke met het idee om mee te doen aan de sterkste vrouw van Nederland. En ja, zodoende staan we nu hier. Ja, steeds meer gewichten tillen waarvan je nooit voor mogelijk hebt gehouden dat je die überhaupt kon tillen. Dat is ja, bizar, super mooi. Ja, ik vind het persoonlijk wel heel leuk dat je eigenlijk conditioneel bezig bent en met kracht bezig bent. En ja, gewoon ziet dat je echt als een stijgende lijn omhoog gaat door alle trainingen die je eigenlijk doet. Dus dat vind ik wel heel chic. Een mindere is als je bijvoorbeeld een terugslag hebt. Kijk, je staat een tijdje stil en of ja, je kunt gewoon een tijdje niet sporten, niet zwaar sporten tijdens een ja, zwangerschap, wat ik in het verleden heb gehad. En dan moet je weer echt vanaf nul beginnen. Maar het mooie is, dan verzet je wel weer bijna wekelijks een PR. Af en toe wel eens wat pijntjes, maar dat zijn ook denk ik wel een beetje groeipijntjes. Dus, maar op zich gaat het wel. Als je het maar goed met een idee traint, dan is het wel veilig te doen. Het hoeft niet per se, maar als je echt naar de top wil, moet je ook je voeding op orde hebben. Dus als dat niet in orde is, dan zul je ook nooit, denk ik, gaan toppen en pieken met je prestatie. Nou, ik volg niet direct een dieet, maar ik let natuurlijk wel dat ik genoeg eiwitten eet en koolhydraten na de training. Dat is wel belangrijk. Dat je niet, je moet wel genoeg energie hebben om deze zware trainingen te kunnen doen. De eerste reactie is meestal van, oh echt? Heel verbaasd dat ik sport. Dus, mensen die zeggen waarvan ik zeg dat ik deze sport doe, die verwachten dat ook niet van me, dat ik vrachtwagens trek. Ja, dat is wel verschillend denk ik. Ik denk mensen die mij goed kennen weten wel dat ik ja, best wel sportief ben en ja, wel van sport hou. Maar ik weet wel, als ik bijvoorbeeld met op stap ga, dat is natuurlijk niet meer kleine Femke, maar dat deden we voor de grap wel eens armpje drukken met mannen en dan gingen ze toch wel nat tegen mij. Dus dat was altijd wel grappig. Nee, en het doet me eigenlijk ook niet heel veel. Dat, mensen die me kennen, die weten hoe ik ben. Dat vind ik belangrijker dan onbekenden die een bepaalde mening hebben. Meestal hier wel dat ik gegroeid ben of dat ze zien dat mijn schouders of zo breder zijn geworden. Dus dat wel, maar niet echt zo, nee. Er zijn eigenlijk heel weinig. Er zijn landelijk sowieso veel te weinig vrouwen die dit doen. En ik ben heel blij dat er überhaupt de wedstrijden worden georganiseerd voor vrouwen, want dat is ook heel zeldzaam. En die worden gelukkig steeds meer. Ja, je merkt ook wel op social media en zo dat er best wel wat vrouwen zijn die het beoefenen. Dus dat is wel leuk om te zien dat er wat meer concurrentie komt. 3, 2, 1, go! Lach je gewoon uit.
Het was echt een overtuigend gevecht. Het is echt zeer bruikbaar. Dank je.